Deze highlights worden u aangeboden door Takeaway.com en PlayStation. Officiële sponsors van de UEFA Champions League. Mooie beweging. Nu in de dribbel voorbij Grimaldo. Coman. Nabri. En de save van Vlaco Dimos. En gaat hij er nog in? Nee, nog weggehaald. Want Lewandowski kon er ook niet bij. Opgepikt Davies. Prachtig hoe hij die in één tijd tot bij Nabri legt. Met de Coman. De man van het openingskwartier bij Bayern München. En Davies met een plaatsbal. Verissimo moet toch weer in de trapeze. Nu Lewandowski en daar is de goal. Het heeft uiteindelijk 25 minuten geduurd. Het is echt een onstuitbare wervelwind op de rechterkant. Kingsley Coman. En na al die voorzetten kon het finale misschien ook niet blijven duren. Moest er toch eens eentje goed vallen. De ongelooflijke, onwaarschijnlijke Robert Lewandowski met een makkelijke binnenkopper. Is Lewandowski. En Gnabry. Oh, la la. Heerlijke goal is dat. Gnabry met een hakje. Lewandowski nu als aangever. We zijn 6 minuten later. Nummer 2 hangt al tegen de touwen. Het is met finesse gedaan. 2-0. Bayern is alweer aan het telraam aanbeland. Kijken eerst naar Grimaldo. Dat is geen kwijn hoor. En de hom netjes binnengekopt. Daar is hij, de hoogopklimmende Morato. Ja, 2-1. Dat is toch iets anders dan 3-0. Uitstekende voorzet. En hij gebruikt zijn volle lengte, 1,90 meter, om te koppen. En Bayern krijgt ook al de doelpunten tegen. Vaak toch. Daaraan gekoppeld snelheid. Kimmich, mooi weer vrijgespeeld. En daar Goretzka. Net nog de voet van Verissimo. Hij valt in korte. Handspel, zegt Goretzka. Of doet Vlaco Dimos hem wat? Lewandowski. Ja, hij pakt hem. Vlaco Dimos. Even stoppen, even wippen zoals hij dat ook deed tegen Union Berlin. En Vlaco Dimos zegt, doe maar. Kimmich, mooie bal. Davies legt af. Sané, prachtig. Prachtige goal van Bayern München. De cross, het afleggen en het overnemen. Moeilijker is het niet. 4 minuten ver in de tweede helft. En dan toch de 3-1. Leroy Sané, die ineens ook eens beginnen scoren de voorbije weken. Sané. Links komt Lewandowski. Daar is hij. Meenemen en scoren. Oh, lalalala. Geweldige goal. Robert Lewandowski. Ach ja, een penalty gemist. Geen nood. We doen het nadien dan wel even over. En nummer 2 in nummer 100 is dat toch een feit. En wat een fantastische snelle aanval van Bayern München alweer. Sané nog eens. En nu het been weer van Vlaco Dimos. Ja, het kan echt nog een zeer pijnlijke avond worden voor Benfica. Coman, die gaat ook nog eens trappen. Kijk eens wat een knal. Vlaco Dimos denkt, hoe lang duurt dat hier eigenlijk nog? Dat is een probleem toch, dit? Ja, dat doet João Mario prima, maar Núñez was niet aanspeelbaar, want in buitenspel Rafa Silva loopt nu naar Núñez. En oog in oog met Neuer maakt hij toch een doelpunt. En dat is een knappe goal. En alle credits voor João Mario, die eerste bal bijhield, want zag dat Núñez buitenspel liep. En hem dan op het goede moment gaf.
In alles wat over Bayern verteld wordt, wordt hier toch gewoon bewaarheid. Ze scoren veel, ze voetballen geweldig en ze zijn kwetsbaar op de tegenaanval. Voorlopig geen buitenspel aangegeven voor Leverkusen. Lewandowski. En de vlag blijft beneden. Ja, vlak en de goal telt. Slaat hem er eigenlijk zelf in. Ja, en stond in niemands land, Peter. Hij kwam uit en stond dan ergens. Deze highlights werden nu aangeboden door Takeaway.com en PlayStation. Officiële sponsors van de UEFA Champions League.